Hallo julle, welkom terug op onze YouTube channel. Ik is Alida in de tus. Melissa. Hallo. Oké julle, ons gaan vandaag nog hoe die laatste shopping gaan doen. Dat ons gezegd dat dit is die laatste shopping. Maar ja, dat is amper keer zo dat moet die laatste shopping is. Ons gaan dat doen. Kom samen met ons die laatste shopping gaan doen. Heb je enig iets hè? Baie dankie vir die mense wat die video like. Kyk. En vir die wat ons support, vir die wat nie te sien, subscribe na ons channel. En ons moet ook verskoning vra oor die hele vlogmas. Maar as nog volgende jaar probeer ons weer. Gaan ons weer proberen, ja. Dat gaan ons ook niet stop om niet te posten. We gaan nog altijd we gaan nog altijd content maken. Video's maken van onze dag. Nee, video's posten, enige video's. Ja. Dat was vandaag baie bezig en ons het redelijke goedjes gehad om te doen. Ons het redelijke hele paar goedjes gehad om te doen. Ons het een redelijke paar goedjes gehad om te doen vandaag. En ik heb die kaart gekregen, dat is mooi voor niet. En ja, vandaag was nog wel een lekker weer geweest. Dat is nog altijd een lekker weer als bij mij. Die zon schijnt niet, is niet lekker cool en zo. So nou zit ons hier in onze bedtime. Het was wel heel lang actually bedtime. We hebben slapen gevat en nou is ik ga nog een movie aanzetten. Zoals je weet, zoals na de keertjes, ik is niet opgekeken, maar ik heb al een paar keertjes movies gekeken. Maar ik kijk een series in Marine Papers. Season 5 is uitgekomen, zo ik kijk nu. Ik kijk het nu. Ik kijk nou season 5. Ik is al bij de laatste episode, dus ik kijk nog ergens. En terwijl ik een movie kijk, ga ik wel eens een naast doen. Maar ik heb nog niet, voor ik vergeet wat ik wilde zeggen. Ons het voor die kinders, ons gaan kosjes uitdelen ook. Kosjes maken, kosjes uitdelen bij die pakjes en die drink dat we zullen gaan geven. Zodat foampakjes gekocht, foamglaasjes. Zo bij toevalpakjes anders nu zo staan. Dat zijn mensen met acne in stijlpakjes. Zo laat ik ook maar zeggen, die pakjes waren de mensen acne in zit. Anyway, ja dat en foamglaasjes, foamcups. En dan het ons chips gekocht. Ja, het chips gekocht. Choppies. Voor die kinders. En eiers voor bij die muffins. Waarom was eiers in die muffins? So die meer gekocht is als voor mij gebruikt. So ja, kom ons kijken lekker movies zullen en ons doen dat is een naast. Ja. Like, subscribe, comment. Share. Wat zeg je? Ja, oké. Wat ik verder gaan we series. Oh, ik is alweer die tweede laatste episode. Kon je gaan niet zo van aanhouden? Nee. Hoe is het nou? I insisted. So yeah, guys, Emily in Paris. Like a fantasy. Now it all just feels so difficult and real. We tend to romanticize the past. Things were pretty hard back then too. You didn't know what you were doing at work. You were kissing people that had girlfriends. Which I didn't know. They were kissing back, by the That's way. very true, but not only that, there were secrets and pacts and fake Michelin inspectors. Also good memories like Sex on the Roof. Now who's romantic?